Romano Postema, een van de nieuwe gezichten bij Rode JC en gelijk met een doelpunt. Ja, dat is altijd lekker binnenkomen als je gelijk scoort. Ja, Hoe was de eerste week voor jou hier bij Rode JC? ja, ik heb nog maar 2 keer op het veld meegetraind, dus zo lang ben ik hier nog niet. En, ja, maar het bevalt op zich goed en dat ik nu gelijk kan scoren, ja, dat helpt wel om me hier thuis te voelen. Ja. Dan gelijk in een derby. Die, heel belangrijk voor Roda normaal. Ja, scoren je debuut en ook nog in een derby, dat is extra lekker gevoel. En, ja, dat ik dat hier mag meemaken om gelijk te scoren in een derby, ja, is fantastisch. Ja. Nu verder met de Rode JC. Ja, daar zat meer in dan in het gelijkspel. Ja, klopt, maar als je hem zo laat maken, dan moet je tevreden zijn met het punt. Het liefst hadden we hier 3 punten meegenomen, maar als je hem zo laat maakt, ja, kan je niet anders zijn dan tevreden met het punt. Het is alleen het feit dat je na 5 minuten al achter de feiten aanloopt. Ja, klopt. Het is nooit lekker als je hem zo snel tegenkrijgt. En extra kut in een derby, om maar zo te zeggen. Maar ja, blij dat we nog wel 1-1 hebben kunnen spelen en niet met 0 punten naar huis gaan, want dat zou helemaal dramatisch zijn.